IF Education Nippo is hier met Daniel Oroyawe, met Fumiyuki Beppu, met Stefan Bissinger, Mitchell Dakker, Sebastian Langeveld, Logan Owen en natuurlijk met Julius van den Berg. IF Education Nippo. Ja, dit is wel een prachtig mooi evenement als de top van het hutfietsen van een brood naar Friesland Hellekinst. En ja, we hebben eigenlijk al langer strijden met Wanenwest, vrienden hier terug corona koert net. En ik ben heel blij dat het nou, ondanks wat bij Heinings wel mogelijk is. En het is ook een fantastisch evenement. En ja, je kent Friesland wel grutskop best dat het mogelijk is. Het is meer dan samen even een wedstrijd organiseren. Er komt een proto bij zinnen. Van de morgen er alleen nog al meer dan 200 mensen in het spier, mensen die het verkeer regelen, de politie, de beveiligers. En dan had ik dan het eens hoe de 400 man die bij de ploegen zitten. Nou, die moet ik al onder dak hebben, die moet maar een brugje hebben, die moet lunchpakket mee hebben. Dus dat is gewoon de hele logistiek eromheen, dat is wel complex. En dan, ja, als je dan zo wat te vregen wordt aan de veiligheid van de coureurs, dat is net met de vergelijking met het 20 jaar in. Dus makkelijk is het net, maar het is wel een hele mooie uitdaging en het smaakt wat mij betreft ook altijd naar meer. Ik denk dat we met z'n allen goed voorbereid zijn. We hebben een mooi parcours. Ja, misschien enkele knelpuntjes vanwege wegwerkzaamheden, maar de provincie heeft er alles aan gedaan om dat hartstikke goed te verwerken bij spreken. Dus ik verwacht in die zin geen problemen. Je ziet ook wel dat er behoorlijk wat organisatie wat erbij komt kijken voor zo'n wedstrijdje te organiseren. Maar nogmaals, daar hebben we met veel plezier hebben we dat gedaan. Het is gewoon een leuke job. Hele bekende formatie, dames en heren. Nu naar het podium. Het gaat erom dat de Fries het leuk vinden, het omarmen, maar dat je een prachtig gebied hebt natuurlijk om in te fietsen, ja, met bomen, het water, het Weidse landschap. Nogmaals, je kan het hek niet opnoemen, het is gewoon een enorm mooi prachtig gebied. En of je nu door een dorp rijdt, door een stad rijdt of door het stillere gebied, nou, iedereen is dol enthousiast als je kijkt dat straks de zon schijnt. De Friese wouden, ja, tussen de bomen, ja, prachtig gebied, dat is gewoon ideaal, vrije natuur, wat willen mensen meer?